boven de zijdeur heeft een ornament gezeten waar riet en hout bij elkaar komt. Dat is verdwenen. Dat staat ook heel kwetsbaar in de gevel en zo, maar dat is toch uiteindelijk verdwenen. Ja, van dat grote noordraam. We weten dat er een andere verdeling is geweest van dat glasvlak. Okay, maar hoe dat eruit heeft gezien, ja, dat is vaag. ...1918. 30 november was ik in de Buisse Heide om de verbouw van de boswachterswoning te bespreken en de bouw van het nieuwe atelier. Hallo, ik had gebeld over het archief van de staal Kroppen, hoor. Ja. Ik zie hem er al doorheen. Dit is die deur, zie je? En dat is alle details van de deur ook. Kijk, 28 juni 1919. Het is allemaal zo gedetailleerd uitgewerkt. Niet te geloven. Kijk, ja, dit is hem nu. Hier staat eigenlijk alles op, joh. Roland Holst en Henriette Roland Holst, die hebben een hele grote invloed op het landgoed gehad, omdat zij hier hun zomers doorbrachten. In opdracht van hun is er een zomerverblijf gebouwd en uiteindelijk is er ook het atelier gebouwd, echt als atelierruimte voor Rick. Hoe vindt u het dak? Vind ik geweldig? Ja, je wil hem nog een maat zagen, Jos. Ja. Volgens mij hebben hier ook albers niet gezeten. Ja, dan moeten we dit nog even afhalen. Volgens mij mogen we even goed kijken op de tekeningen. Ja. In de deur van de zuidkamer heeft albast gezeten. Dus wij vinden het weer heel leuk, nu we die deur gevonden hebben, om daar ook weer albast in terug te brengen. En albast is een soort natuursteen waar licht doorheen komt. Fantastisch. Ja. Ik denk dat het wel verstandig is dat die berken nu, die kan nu nog kappen. Ja. En nou, hij moet dat nog even inmetselen natuurlijk. De steentje is dan al klaar. Dus. Onderkant. Hij loopt nou tot hier toe, dus ik kan hem later nog gewoon ophangen. Ja, dat kan hem nou even passen. En dan, kijk, heeft hij goed of niet zo goed? Oké. Ja. Dat is helemaal zo goed, hoor. Ja. 1946. De oude Buisse Heide is in de loop van de winter overgegaan aan de Vereniging tot Behoud van Natuurmonumenten in Nederland.
Nadat ik kom te sterven, blijft alles vrijwel onveranderd.